Yo, beste kijkers van Marseveen. Ik heb voor jullie vandaag een hele dikke video. Ik laat jullie zien hoe je geld gaat maken in deze server. Heel veel mensen rijden deze busje. Smeken om 10k, 2k, 5k, dit en dat. Bro, ik laat jullie zien hoe je geld gaat maken. Als eerste rij je even naar de casino. En zodra je daar bent, ga je geld maken. Met een hele goede methode. Even kijken. We gaan eerst de auto lokken wat mensen hier weg gaan rijden. Luister. Sowieso disclaimer. Nooit naar de casino gaan. Nooit. Dat is gewoon een bro. Je gaat je leven helemaal kapot maken. Onthoud dat heel goed. Ik ga beginnen met een klein bedrag. Voor de mensen die weinig geld hebben, ik laat je zien hoe je geld gaat maken. Hoe meer geld je hebt, hoe makkelijker deze methode is. Kijk. Nooit doekoe gezien, hè, broer. Even kijken. Ik pak nu gewoon 100k. Ja? Ik denk wel dat de meeste 100k hebben, zoiets. Wat je gaat doen, nogmaals, hoe meer geld je hebt, hoe makkelijker deze methode is. Kijk. Wat je gaat doen, is als volgt. Je pakt gewoon... Casino, zo moe. 1000. Je pakt gewoon 1000. Je pakt zwart of rood of... Je pakt een van de twee kleuren en je blijft daarop spelen. Jullie horen het, boys. Jullie horen het aan de rechterkant. Hij net zo goed aan mij kunnen geven. Kijk, boys. Je blijft op zwart. Je verliest, is geen probleem. Zodra jij verliest... Doe je keer 2. Ja, je doet gewoon keer 2. Dan blijf je op je zwarte of rode kant. Zie je op dezelfde kleur. Je blijft op dezelfde kleur. Zolang je blijft verliezen, moet je keer 2 doen. Kijk, dan win je een keertje, dan heb je gelijk jouw 1000 winst wat je net had ingelegd. Snap je? Dan ga je weer terug naar 1000. Of ja, wat jouw inleg dan is. Altijd terug gaan naar jouw inleg. Daar altijd beginnen. Dus nooit zomaar wat intypen hier of op groen. Groen ook nooit. Groen moet je nooit gebruiken. Dat is onzin, allemaal onzin. Kijk, je verliest weer, is geen stress. Doe je gewoon keer 2. Je blijft dit gewoon doen tot je een mooi bedragje hebt. Dan kan je weer met hogere bedragen spelen. Kijk, dan heb je weer eens zwart. Heb je weer jouw winst. Snap je? Kijk, als voorbeeld, ik pak nu, ik pak nu 5000. Oké, ik heb nu een tonnetje, 5000. Moet wel lukken. Je hoort mensen stressen de hele tijd. Je moet ervoor zorgen dat je niet strest. Oké, ik win lekker. Heel veel mensen die blijven winnen, die pakken dan opeens rood. Of een andere kleur. Nee, altijd dezelfde kleur blijven. En altijd beginnen met jouw inzet. Pas als je verliest, moet je dubbel. Dus dat is een gouden regel. Pas als je verliest, ga je dubbel. En altijd dezelfde kleur. Oké, ik blijf nu winnen. Dat is wel lekker. Maar je blijft spelen, zoals je ziet. Je blijft op diezelfde kleur. Hou ik back, maar nee. Oh, gooi een beetje. Dan komt het helemaal goed. Ik blijf winnen, maar ik wil eigenlijk dat ik ga verliezen. Dan kan ik je laten zien dat deze methode gewoon perfect is. Kijk, nu zou ik misschien overwegen om naar rood te gaan. Met een groter bedrag. Want rood zou nu gaan winnen of daarna. Ja, hier zie je. Maar dat is geen stress. Veiligst is altijd gewoon dezelfde kleur blijven. Kijk, ik verlies. Oké, wat ga ik doen is keer 2. 10.000 inleg. Je gaat niet veel achter elkaar verliezen. Maximaal 4 keer zo. Dat is echt iets... Soms night spel je wel. Dan verlies je wel. Kijk, hier weer op zwart heb ik mijn winst van net. Die 5.000 heb ik erbij gekregen. Snap je? We beginnen weer helemaal opnieuw. 5.000. En dan zo de hele tijd. Ik ga het nu even doen met een groter bedrag. Want dat gaat dan veel makkelijker. Mooi, natuurlijk meer... Holla, ik hou van jou. Ik heb 1 miljoen op groen gezet en ik heb 25 miljoen gewonnen. Boys, zoiets moet je nooit gaan doen, boys. Nooit. Kijk, ik pak nu als voorbeeld even 1 miljoen. Sorry, Rita. Ik had net... Nee. Ik had net 18 miljoen verloren bij casino en daar had ik... 18 miljoen verloren. Luister, boys. Hier, wat ik altijd doe is met 25.000. Ik speel altijd met 25.000. Met 1 miljoen, 25.000. Blijf ik op mijn eigen kleur.
geen voice change van Wish. Nogmaals, hoe hoger het bedrag, hoe beter, hoe meer winst je gaat maken. Het veiligste is wel met 10.000. 10.000 is altijd veilig, want dan heb je veel meer kans dat je... Ook al verlies je, dan kan je dubbelen, kan je dat vaker doen. Maar ik laat je even zien, kijk, ik zit nu al op 22.000 winst. Kijk, rood. Het is geen stress. Je gaat gewoon dubbelen. Dit is eigenlijk de methode. Het is heel simpel. Het is gewoon puur niet stressen. Dat is het belangrijkste. Heel veel mensen gaan stressen wanneer je te vaak hebt verdubbeld. Hier, heb je weer je winst gepakt, ga je weer terug naar 25.000. Of naar het bedrag waar jij mee begint. Snap je? Het ligt gewoon puur aan jouw saldo. Hoe hoger jouw saldo, hoe meer inzet je kan doen. Dus altijd maximaal 10% van jouw saldo inzetten. Dan kan je een paar keer verdubbelen. Oké. Ik blijf nu winnen, dus dat is een slecht voorbeeld. Ik wil eigenlijk dat ik blijf verliezen. Dan kan ik jullie laten zien dat deze gewoon echt een goede methode is. Maar natuurlijk niet waterdicht. Kan zomaar zijn dat het spel jou ontmaait. Dan laat ik jullie... Want dit moet je gewoon echt gewoon puur snappen. Je moet nogmaals niet stressen. En altijd op de juiste kleur blijven. Op dezelfde kleur bedoel ik. Ik heb verloren, geen stress. Gewoon keer 2. Ook al verlies ik 4 keer achter elkaar, ik blijf keer 2 doen. Want je kan niet heel vaak achter elkaar verliezen. Dat is gewoon onmogelijk. Kijk, hier toevallig. Je ziet dit hier. 5 keer. Oké. Weer terug naar 25.000. Ik denk dat jullie mij nu wel snappen. Ik zit nu op een tonnetje winst. 120.000 winst. Want ik was begonnen met 100.000. Dus die stond er nog in. Kijk, rood. Geen stress. Als ik nu weer verlies, een mooi voorbeeld. Of een paar keer achter elkaar verlies. Dan kunnen jullie eigenlijk zien... dat het gewoon goed gaat komen. Gewoon niet stressen. Ja, is geen probleem. Weer zwart. In ieder geval, dit is eigenlijk de methode... Beste kijkers, ik wil nog geen lange video maken. Dus altijd teruggaan als je hebt gewonnen naar jouw startbedrag. En dan, zodra je verliest, keer 2 doen. Verlies je nog een keer, keer 2, nog een keer, keer 2, tot je weer wint. Zo ga je gewoon heel makkelijk geld maken. Al mijn geld wat ik hier heb, is allemaal met dit nu. Want ik heb heel veel geld weggegeven met mijn giveaway. Dus ik ben nu wel bezig met geld maken. En nu valt het de hele tijd op zwart, wat heel vreemd is, maar... Maar we pakken het. Ik laat je nog één keertje zien als ik steeds ben verliezen. En anders... jullie snappen het denk ik wel. Ja, rood. Oké, mooi. Keer 2. En dan hopen dat ik nu weer verlies. Dat is een mooi voorbeeld. Even kijken. Ga maar op rood. Mooi. Kijk, heel veel mensen zouden dat nu gaan stressen. Maar je doet gewoon keer 2. Altijd die rust bewaren. Die rust is heel belangrijk. Ook al verlies ik nu weer, doe je gewoon keer 2. Oké. Ik heb nu toevallig gewonnen. Maar dit is wat ik bedoel. Dan heb je gelijk weer jouw bedrag terug plus jouw 25.000 winst. Dat is echt een hele, hele simpele methode. En dan direct weer terug gaan naar jouw startbedrag. En dit gewoon blijven doen. Tot jouw bedrag doorgroeit. Dan kan je dit met hogere bedragen doen. En nooit deze rat. Deze rat moet je boycotten. Rat boycott, groen boycott, poker boycott, alles boycott. Alleen dit. Hou dit aan en je komt helemaal goed. Hier, een korte video. 270.000 euro winst. Geen stress. Dat is de vierde keer dat ik vandaag op groen heb gezet en gewonnen. Dat was het, beste kijkers. Jullie zien het op, boys. Allemaal gokverslaafd. In het echt nooit gaan gokken, boys. Nooit. Deze rat ook nooit gaan gebruiken. Ook nooit tattoos laten zetten, boys. Blijf halal. Dat was het, boys. Dat was het. Ciao. Ik moet ook.